En dan is het simmer en dan kunnen we zeggen, we winnen er contact. Joen en vannacht, nou joen is het nog lekker waar. 29 graden met flink wat zinnen. Vannacht vrij helder waar en een temperatuur om en bij de 13, 14 of 15 graden hinnen. De heegste temperaturen op de eiland. En nog altijd net volle wind. Nee, een zwak ontmatige wind en die komt dan uit het eerste en het zuideerste mei. Wol, morgen een volle simmerdag. Het wordt een dag met flink wat zinnen. Ik nog wel eens even wat bewolking en de temperaturen. Ik denk dat we morgen uitkomen zo tussen de 24 en de 26 graden. En misschien komt er hier en daar zelfs nog een graadje bij. En dat zou dan kennen in het oosten, het zuidoosten van de provincie. Een warme simmerdag met een zwakke ontmatige wind krijgt 2 en 3 uit het eerste en het zuideerste mei. En dat betekent van de scootjes net al te volle wind. Want die wind kan ik wel eens even een beetje voortvallen. De joentijd is warm, maar zo'n 23, 24, misschien wel 24 graden in het oosten en het zuidoosten. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Waasje, een dag met alle activiteiten in de provincie. Scootjesielen, keertsen, het concours hippiek in Boetenpost. Het wordt een warme dag, wat een verschil met hier. En het wordt een dag met zo'n 26 graden. En het lijkt ont in de junta droeg blijven te kennen. Op toonsje en op vrijdag staan er gewoon toch wel kans op een paar buien. En we zorgen die temperatuur weer omgaan naar zo'n 22 graden op vrijdag. Maar dan is het nog altijd warm. De zinnen blijft er wel uit en terug bij. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.